Zolang als er vriezen binnen, wordt er schepen gebouwd. En dat maakt het dus tot de beste scheepsbouwers van de wereld. Tjinwurg ben er in Friesland zo'n 100 scheepswerven. En ik had er zelf meer dan 10 in werken. En ik zal jem zien letten wat daar al gebeurt. Dit is scheepsbouw van beginners. Machtig! Goeiedag dames en heren en welkom bij deze scheepsbouw van beginners special. We gaan hier net de scheeps bouwen, want we zijn hier bij de boer en de groot civiele werken. En hier doen ze om beton en waterbouw. Jacob Stienstra werkt hier al 22 jaar. Hij is begonnen op een werkvlier, maar ondertussen best wel een directeurke. Maar hij neemt hem zelf meer een probleemoplosser. Nou nemen ze mij vaak een probleemveroorzaker, dus dat kan ons goed uitkomen, joh. Nou, goeie. Nou, goeie. Goeiedag, Emiel. Jacob. Jacob. Ik kom hier even een dijke stage in. Heb je hier wat leuks op een planning? Of? Zeker. Als we op het wetter binnen, dan zitten we meestal op een schip. En dat geven we eerst maar. Nou, zeg maar los, hè? Dat denk ik, ja. Vol gas. Zo, dit is hem. Dit is de Durk. De Durk. Ja. We hadden vroeger altijd collega, die namen ze Durk dubbel werk. Ja, wij zeggen Durk hard van zijn werk. Oh, oké, nou dan is dit nog een orendurk. Ja. Mag ik dan ook even een stukje varen? Dan moet ik een stukje varen. Nou, best genoeg. Ik had mijn skippersmoedskal op. Ja, ik zeg het ja. Dat is niet goed, ja. Meer is dat nog? Nee. Hoeveel dat Emiel? Een skipper? Ja, veel te lekker. Hij staat onder controle. Weet ik niet. Ik heb geen flauw idee ook nog. Dus, maar we zullen het zien. Ik zie het vanzelf op het schip. Wat dan, hè? Dus een beetje minder gas. Oh, dat is spannend genoeg, hé. Dan wordt de bregen net ramen natuurlijk. Nee. Dat is net de bedoeling toch? Dat is net de bedoeling, hè? Van mijn gevoel rammen we nou die Een pijl. een bakboord. Een beetje een bakboord sturen, maar wat meer. Ja. En dan draai je de andere kant erop. Dan een stuurboord sturen. Ja, meer een stuurboord, meer een stuurboord. Ja, daar is het mee, Miel. Oh shit. Ja, dat is net goed. Oh. Nou, ik skamp Ja, hem. ik wil het net, ja. Dat weet ik niet. Ik jij er niks, ik vernam niks. Nee. Hij joeg hem een toetje. Een toetje, daar Ja. nog. Ik hou van die breien. Nou, dan zijn we wat aan. Ja, wat is de bedoeling? De bedoeling dat we deze buisspeel Ja? in de groen zetten. En wij die buisspeel van bedoeld, die is eigenlijk bedoeld van een tijdelijke aanlanding, hou meer peel van een binnenvaartschip. Die ramen we even de groen in. Kinderen ons eigen. Ja, dat hoop ik al. De buis van, Was die een mooi van peel? Beetje omheen nog. Ja. Oké, oh. Nou moet er een zakje tegen kunnen. zakje. Zo, nu zit het op de groen. Nou dus de klemt is. Ga je hem dit apparaat ik zelf ontwikkelen? Ja, heb je zoon ontwikkeld. Ja. Ja, hè? Ja, dus uit veiligheid hebben we zo'n klem ontwikkeld. En die jongens hebben het ingenieur, hebben het voor ons maken en die is super. Ja, komt u maar. Was hij vrij dat er hem vast had? Has hem vast? Nou, jij hebt hij net, nou. Has hem vast? Bij je nou gewoon. Hé, dat moet zeggen, hij is hem vast? Zo? Ja. Oh, dat is meestal ook ruzie aan. Ja, dat is wel. Kist deze, dan broer van deze. En als ze die rijtjes, dan zijn toskjes missen. Nou, Ja. Beetje Nou. omhaast nog. wat zeg je, ja, want ik werk hier nooit met waterpas. Dan word ik niet altijd vast te lang. Een beetje die kant uit en een beetje die kant uit. Ja.
Ja. Dat mag ik even aan die man Dan vertellen? moest het dan hebben, ja. Oké. Maar een beetje die kant uit en een beetje die kant uit. Dan gaan we nog trilling. Ah, Ja, goed wat. je trilt wel echt maar een prutte vibraties, hè? Het is Ja, net- lekker, lekker hè? Ja, lekker hè? Nee, maar het is net zoals een hypeel, dat is zo... Nee, het is net... Het is zo... ja. Hey, ik is de Thriller van Michael Jackson onderzet. Net gek, hoor. Nee, nou, hij zit op zijn plek. Nou. En is dit mooi weatherpas. Hij zit mooi rug. Maar kan niks doen. Keurig dingen. Nou, peel zit erin. Ja, Valt een putje, of net? jazeker. We hebben nog een taak voor je en dat doen we in Heeg. In Heeg. In Heeg. Daar moeten we nou even heen. Daar hebben we nog in. Hij stond Tita Toven al wel eens, jongen. Ik ging eraan, maar niet mooi. Helmkop. Ja? Jou met die hand. 3, 2, 1. Ben je weer goed of... Jazeker. Oh, dat leidt er. Daar loopt de Pieter. Je zult opheven. Ja, dit is die volgende taak. Wat moet er gebeuren? Wij gaan je damwat zetten. Houten damwat. In een groen met trillie. Dat is het werk. Jazeker, stampen. Hoppa. Vol gas. Maar dan, want dat zijn nou gewoon die planken? houten planken. Ja, Dat is die dat, liggen hier aan boord. Ja? Die plank met 4 meter lang. Ja. Ja, die trillen wij 4 meter de groen in. En dan krijg je die meest met een knap stukje wol. Oh, zo, dan maakt je het weer wat egaal. Ja. Ik met ons man. Ja. Dan even je maar opletten. Ja, ja. Oké, komt u maar. Oh, ze tikken me in één keer. En dan zus je naar de damwand. Ja. Als dat terug zit. Als ik zou bij het hoesdelsje, dan staat het hoes scheef. Zo is dat. Nou, heeft vanmorgen hoe iets naar beneden getrilling. Ja? Nou moest het hetzelfde. Oh, shit. Zo. Nou, dit krijg ik wat, hé. Ja, nee. Nou, ik dacht, had ik nou gewoon wat aan die hendels ontpielen, dan snap ik vanzelf hoe Ja, het hij werken. gaat wel, dat wat. Hij beweegt wel. Even, oké. Ja, Nee. ja, dat is Ja. hem, hé. Oh ja, dat is dat. Ja, Dit. de trilling. Wow. Oké, nou, ik zou zeggen, iedereen Ja, onderkant. aan de kant. Hoe ligt het daar? Ja, weet je wel. Ja. Ja, maar. Hoppa! Hoppakee. Ik ram hem er gewoon in, hé. En nou trilling. Kruid daar. Oh. Ja. Hoppa. Weet je wel. Nou, verder nog wensen? Ja, wij gaan nu naar de volgende taak. Nou, waar ben we hier? Het laatste klusje. Ja. Onder het water. En wat wil je meestal graag onder het water? Die willen graag een vlonder of een terras onder het water hebben. Dus, Nee, mooi zitten kennen. ja. Dat je het ik bij de waterbouw. Dus de planken meteen op maatlijn worden, uitzagen worden en verzetten worden. Oké. Wat is een indruk van de waterbouw? Nevens mij is dit wel lekker werkje. Tenminste, lekker fris in de boetenlucht. Hè? Ja. Zie je hem dan meestal? Of weer dit een hint of zo? Ja, maar zie je wel meestal. Ja. En hoe volle mensen zo je het nog kwijt kennen? En als het alles optelt bij alle vestigingen, ja, dan kennen wij wel 15 mensen kwijt. 15 nog? Ja, maar op alle gebieden in calculatie, voorbereiding, uitvoering
En Dus op van de werkvlier. pennenlikker tot roeghouwer. dat kan zouden slagen. Dat kan zouden slagen. Mooi man. Maar die plankjes. Ja, Oh nee, maar is het slim dat ik mijn vieze. dat zal ik even net opleveren. Nee. Waar haal ik goed van als het nog wat dust? Ja, nou, dat kan ik me vaststellen, ja. Dat geef me. Ja, je hebt huis ook nodig, dat zie ik Oh, ook. zo beginnen we zo? Trouwens is klaar. Nou, kijk, of wel? Net gek. Nou ja, de afwerking, maar. Maar dan een beetje afwerk, maar grotendeels Wie had zware werk dingen? Hoe had ik het dingen? dan was het goed hier. Van het begin de wettenbouwer Ja, hè? was het goed hier. Wie mooi even om bij hem te zien. Show op omroepfriesland.nl van meer afleveringen.